Zijn mensen iets meer op dit moment? Ja. Kan iedereen zien dat het vliegtuig is? Ja, die hoor ik hier wel op de agenda dan. Best. Oké. Er wordt een hele hoop Fries praten dus. Ja. Ja. Leuk. Prima. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Wat leuk. Wil je dit filmen of een foto maken? een bewegende foto. Oké. Ja. Kan wel zien. Zwaar. Voor de rest. Wel.